Cambuur begon furieus in het thuiswedstrijdje in FC Eindhoven. Na de 3 punten in de uitwedstrijdje in AGOVV moest de Weens nou in eigen hoezig hellen worden. Hier is de paas van Sander van der Heijden, komt bij Mark de Vries. Maar de spits die stuit het op keeper Ruud Swinkels van FC Eindhoven. Die Eindhoven ik wat. Ja, dit is al het Cambuurspeler Serhat Koç. Maar die verprutst het terug op de bal steen te gaan. En dan is die kans voort. En de onval gaat nog even terug. Geen oppikt worden terug van Boekel. En Van Boekel had een schot dat geen enkel probleem opsmiet voor Marco Bizot, de keeper van Cambuur. Corner dan voor Cambuur. Het scherp voorzet Roos aan Turk. Mark de Vries die verlengt en daar is Wout Drosten. En dit hier eigenlijk de 1-0 voor Cambuur wezenmatten. In de druk van de Leeuwers houdt on. Prachtig paasje van Sander van der Heijden op Mark de Vries. En nou leppelt de spits hem oer de goal van Ruud Swinkels. En zo krijgt Cambuur wel mogelijkheden, maar weet het net te scoren. Eindhoven die ook wel eens even mee. Hier bij Gelieks de voorzet van Van Bellen. Machiavala mist en Koç scoort. Maar hij docht dat uit boetespulpositie. Allereerst, dat is het oordeel van assistentschiersjuchter Germain Lapar van Dokkum. En dus gaat dit feestje net terug van Eindhoven. Maar dan, dit moment, cruciaal in de wedstrijd. De voorzet van Koç. Heze stapt op de hakken van Machiavala. En hij weet het, daar staat 1 straf op. Een rode kaart. Ik bok hem van rechts voor en ik bok hem een beetje achter ons. Hij remt, ik loop op zijn hakken en we vallen allebei om. Ik struikel een beetje en een rode kaart wegwezen. Ja goed, als je de regels erop nakijkt, ik loop tegen zijn hakken op. Ja, wat moet je dan geven? Ja, het is al een pingel en dan een rode of gele kaart. Ja, dat is over de dubbel, maar ja, hij geeft rood. En, ja, je weet het in het begin van het seizoen, alle regeltjes zijn weer tijd en strak en ja, dan kan je inrukken. En routinier Theo Lucius wit wel hier met dat presentie. Hij benut de tak en de strafschop en zo wordt het op slag voor rest 1-0 voor Eindhoven. In de tweede helft jaagt het Cambuur met 10-0 op de liekmakker, maar het slag het al hier net. Net sinds de mooie kansen. De allermooiste komt van Barto. Hier komt hij in balbezit, maar hij zit krek naast de goal. En zo verliest Cambuur toch maar 1-0 van Eindhoven. Ik sta hier allemaal niet met een negatief gevoel. We zijn gewoon, de jongens waren ook zeer teleurgesteld omdat je met 0-1 verliest. En dat mag ook en dat moet ook. Zeg maar, daarentegen hebben we gewoon heel veel goede dingen gezien. En nogmaals, alles zal met vallen en opstaan gaan. Maar dit moet wel de manier zijn hoe wij willen gaan spelen.